eigenlijk moest ik maar 1 plantje meenemen, maar ik kon niet kiezen. Dus ik heb een jonge tweelingadvocaat, een palm waarvan ik de naam heel even kwijt ben, een sweet limchi en een bokkenpoot. Volgens mij een rode bokkenpoot. Ik ben super dol op planten, maar in het bijzonder gemberachtige, dus heliconia's, sangrafu, dus costus, banaan net iets minder. Ze zitten in diezelfde familie, maar bananen iets minder. Hoe is de ene die je in soep zet? Laos. Laos? Ja, ik heb ook Laos. Ik heb Laos, ik heb gember, ik heb kurkuma, ik heb bokkenpoot, ik heb Braziliaanse Waarvoor heb je ze dan? Meestal omdat ik bloem schik. Mijn oma en ik schikken beide. En het is geen concurrentie hoor, dat niet. Maar we hebben beide die waardering voor ze. Maar het is me ook heel vroeg bijgebracht. Dus als ik met mijn oma op de fiets was, dan deden we dus een spel waarbij we planten spotten. En dan leerden ze mij dus de namen en bepaalde eigenschappen. En dat was echt een lust. En dat doe ik nu, dus eigenlijk een beetje met mezelf. Ja, soms met mijn moeder, maar mijn moeder, ja, die heeft er geen tijd voor in het verkeer. Dan doen we of alle palmen, of elke keer dat ik een heliconia zie, zeg ik, oh kijk dat en dat. Maar wacht even, ik vind ze mooi. Wat is die plant daar? Waarom heb je die meegenomen? Deze. De eerste. Deze? Hoppa. Ja, die. Wat is dat? Sweet limchi, een citrus, wordt niet super groot. De grootste die ik heb gezien zijn tussen de 2 en de 3 meter. Maar dit is dus gewoon bijna het handmerk van mijn oma. Omdat ze Wat deed ze daarmee? Ze maakt heggen voor iedereen. Zijn jullie er rijk van geworden? Want als ik zo hoor, oma dit en jij dit, dan is dit dus geen hobby meer, een zaak. Zij wel. Zij verdient er aardig wat mee. Ik heb nog steeds plantjes die ik heb geplant uit haar stekjes, waren echt zulke kleine sweet limchies. En die zijn nu vreselijk grote heggen geworden. Je bent geen handelaar op dit moment? Ik zelf niet. Zij doet dat wel. Maar ik, de bloemen die ik heb, de planten die ik heb, zijn meer uit eigen waardering. Want die teken ik ook altijd na. En ik schilder ze na. Dat vind ik heel leuk. Ze zijn gewoon als mooi in je tuin? Meestal, en als er iemand is die ik heel erg waardeer, dan snij ik bloemen. Wat ik een plant meekrijg. Maar ik ben niet zo'n plantjevrouw hoor. Want ik heb er ook geen tijd voor. Maar ik vind het mooi man. Ik vind het prachtig. Prachtig. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.